En dit is... Er staat al 1 video op. Dat is gewoon een preview. Ja, en dit is Stunt Car Racing. Dit is een cool spel. Best wel cool spel. Je kan er stunten. And we're gonna do some sick stunting. What the heck? I gotta do with Oh, hi. Oh, ik heb hem geland. Oké. Nou, we're gonna do some sick stunting. Ooh, jumpy. Whoa. That's pretty. Toink. Dat is grappig. Zomaar ellende. Ik in het spel. Sorry, ja, ik zet hem al uit. Oh, do some sick stunting. What? Natuurlijk ook een multiplayer van deze game. Eigenlijk is hij er al. Het heet letterlijk Stunt Car Racing Multiplayer Edition. Maar we gaan ook een serie multiplayer doen. En ja, ook een serie gewoon 6 times. Ja, wow. Ik heb nu niet echt een multiplayer gespeeld. En ik zit nu in de auto, dus als je het een beetje raar geluid vindt, I'm sorry about that. Maar ja. En waar? Oké, dat is. En je vraagt me af, waar ben ik geweest? Nou, ik ben aan de familie race dagen geweest van Red Bull en de Jumbo en Max Verstappen. Ik heb hem gezien. Oh yeah, MLG. Dat was vet. Ik heb Max Verstappen gezien. Ik heb 3 handtekeningen. Niet van Max Verstappen, omdat hij niet op de tafeltje zat. Maar wel van 3 andere Nederlanders die rijden ook in de Formule 4, dacht ik. Ja, Formule 4. En ik heb het gevoel dat ik op... Oh, ja, nu wel. Oh, wat de... Wat? Ik wil hem landen. Maar dat gaat niet gebeuren. Zo sad. Ik was bezig ook met een vlog. Maar dat kon ik niet afmaken. Want ik was het vergeten. Ja, sorry. En ik ga starten. Nou, dat is niet sick. Oei, turn around. We gaan natuurlijk ook wat andere maps spelen. Zoals... Nu? Nee, kijk, we zijn op een nieuwe map. Woehoe! En deze gaan we ook doen. Hier ben ik nog niet echt super veel geweest. Mijn broertje speelt dus wel ook. Wow. Oh, vliegtuigen. Ja, tuurlijk. Oh ja. Oh, lagging. En in het linker vakje van het scherm kan je als het goed is ook de FPS counter zien. Oh, wow, dit is een lange baan. We gaan een speedtest doen. We gaan even kijken hoe snel dit dingetje gaat. Nou, we gaan hier staan en dan gaan we gewoon... Wow, YOLO! We gaan wel rijden, we gaan een beetje slingeren, Oh, wauw, je ziet er gewoon letterlijk die voorkant omhoog komen. Oké, nitro, wow,
dat scherm gaat helemaal zo. Terwijl hij eigenlijk maar 10 km per uur harder gaat. Sick job! Wee! What the heck was going on? What? Dus ik was door de map gegaan. Wacht. Het kan. Je kan ook driften. Yay! First person drift. Ja. Oké, first person drift is minder leuk. Ja? Kijken. Nu kijken. Wow, cool. Dat was een oudere auto. Ja. Ik moest even kijken. Jump, waar gaat hij ons leiden? Wow, what is dat? Ja. Nee, maar ja, dat is lastig. Wat is dit? Sst. Het is in het spel. We gaan gewoon de muur oprijden en kijken wat er gebeurt. Ik weet dat je kan wallrijden, maar ik wist niet dat je kan plafond rijden. Oh, wow. Dat zou je niet aankomen. Dat is, kom maar wat plezier mee hebben. Nitro! Hier. Backpack. Backpack. Wow! Je gaat landen. Ja. Wow! Sorry. Ik speelde trouwens op de Samsung Galaxy S4. Dat is een best goede telefoon. Oh, what the hell? That count not as crash. I think in real life it counts. Ik denk dat het in het echt wel als een crash telde. Maar dat is mijn mening. Oei, jumpy. Jumpy, jumpy, jumpy. Oei, en dan gaan we weer jumpy. En dan gaan we weer jumpy. En dan gaan we weer crashy. Ja. Die en ik ben bezig. En we gaan driften. Dan oh. Ik wist niet dat dat kon. We kunnen... Oké. Proberen te driften zonder te... Klik, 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 klik. Als je die in elkaar link gaat. We gaan kijken. Driften, blijf driften. Nou, oké. Dat was fout. Nou, we gaan naar een andere map kijken en we zijn zo terug.